Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Gisteren nog, waar blijft de tijd? Dat ik 20 was, een stoere meid. Ik nam het leven als het kwam. De nacht was lang in Amsterdam. Wat heb ik toch een tijd verspild. Mijn levenshonger ongestild. De dromen gleden door mijn hand. Verdwenen in het niets als zand. Gisteren nog, wat was ik jong. Droeg mijn hart vrijmoedig op mijn tong. Zoveel beloftes ooit gedaan, die helaas in rook zijn opgegaan. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joden we mij een bijzondere gast onder de tafel. Ze komt van origine net uit Friesland, maar ze werkt alweer een peer hier in een heel mooi Lieds dwarke. Boppe Dokkum. En ze is ooit binnen in Amsterdam. Ze ziet in de film Turks Fruit. Zij waart scout door Ramse Shaffi. Cornelis Vreeswijk had ze mooi op de planken staan. Ze had een geweldig mooie cv. En ik vind het fantastisch dat ze er is. Want een tijdje geleden wie is al even te gast bij u op televisie. Omdat ze weer een hele mooi programma geerstald hier. En ik had ook Mariol Floren. En ik vind het heel mooi dat ze er is. Welkom. En ik vind het heel mooi dat ik er ben. Welkom. Hoe is het? Na 5 weken een intense schrik. Omdat mijn betere wederhelft, mijn man Pieter, met wie ik 17 jaar samen ben, waarvan 10 jaar samen en 7 jaar getrouwd, een hartinfarctje kreeg. Op de drempel van een hart. Ja, het was toch een hartinfarct uiteindelijk. Maar we mochten dan nog wel op, en dan gebeurde dat dus op Pinksterzondag, mochten we dan wel nog tot Dokkum met de auto, want ik heb geen rijbewijs. Tot Dokkum. En vanaf Dokkum mocht hij niet meer. Toen hebben ze dus zijn hart, alles gemeten. En binnen een half uur werd er gezegd, er komt een ambulance. Welk ziekenhuis wil je, Drachten of Leeuwarden? Nou ja, het MCL kende ik. Dus hop, naar Leeuwarden. En toen werd hij op die brancard gedragen ik zat voor in de gloednieuwe ambulancewagen. En Pieter lag achterin met een... En zo zijn we naar... En heeft dus nooit meer mogen lopen. Ze hebben hem, ik ben tot 8:30 bij hem gebleven. En toen hebben hele aardige buren uit Jussens, die hebben mij opgehaald bij het MCL. En toen kwam ik om 8:30 twee in een stil, kil huis. Want Pieter was er niet. Het was stil en het was kil. En ik had geen idee wat er de volgende dag zou gebeuren. Een hartoperatie. We wisten het niet. En nou ja, dus die nacht ben ik echt door de donkere nacht van mijn ziel gegaan. En toen werd ook alles secundair en onbelangrijk. Mijn eigen ding werd onbelangrijk. Of ik nog zou optreden of zingen. Het belangrijkste voor mij was, was nog niet klaar om weduwe te worden. Het belangrijkste was dat Pieter zou leven. En de volgende dag, voordat ik het wist, 's ochtends al, hadden ze een katheterisatie gedaan in zijn rechterarm. En onmiddellijk ook 1 stents gezet. Het ging om 1 stents. Precies daar waar hij al die dagen, al weken al een soort vreemde druk voelde op zijn borst. Precies hier midden voor. 1 stents, meer was niet nodig. En de volgende dag om 3 uur 's middags wandelde hij weer binnen. Dus hij is iets meer dan 48 uur in het ziekenhuis geweest. Wel op de intensive care. Ja. Maar een geweldige verzorging. Bravo, applaus voor MCL. En voor het personeel ook in Dokkum. Maar hij is er nog. Hij sport inmiddels weer, begreep ik? Hij is vorige week begonnen, deze week begonnen, Pieter. Ja, voor deze week begonnen met 2 keer in de week onder begeleiding fysiotherapie. En dan krijgt hij dus ook nog in groepsverband met allerlei mede-hartinfarctus en mensen die iets met hun hart te maken hebben, krijgt hij dus ook nog een dieet, psychologische begeleiding. Ja, ze doen dat heel erg
stevig hoor. En ondertussen heb ik de afgelopen 5 weken voor Pieter gekookt en gezond gekookt. Want een paar jaar geleden ben ik 50 kilo afgevallen. En dat heb ik kunnen doen omdat Pieter voor zichzelf ging zorgen. Zelf boodschappen ging doen. En anders at dan ik. Ik ben koolhydraatarm gaan eten. Daardoor ben ik 50 kilo afgevallen. Ik ben inmiddels wel weer 10 kilo aangekomen. Maar daar hou ik het ook bij. Ik ben 76 en ik heb iets van dan maar geen maat 42. Maar dan maar 44, 46. Ik vind mezelf altijd nog steeds voor 76 nog steeds heel erg mooi. Fantastisch. Ja. Applaus. En daarom vind ik het ook mooi dat u er bent. En ik had een heel lijstje Dank u. met... Iedere keer dat je u zegt, krijg ik €1 van je. Oké, nou, ik ben al zinnig. Dus ik zit Ja, door. nee, anders voel ik me echt 76. Oké, ja, mooi. Nou, Ik hou nu mijn waffel. nee. Vraagt u, meneer. Vraagt u. Wat is charmanter, met of zonder bril? Dit is een wegwerpbril, hoor. Zie ik jouw rimpels ook. Als ik dit doe, zie ik een hele jonge man zitten. U mag beide met of zonder bril. Toch even beginnen over Friesland. Want u en uw man, hij leeft dus gelukkig nog. Dit is nu €3 al, hè? Dat weet je. Ja, oké. Jullie nemen op een gegeven moment de afslag richting Frankrijk, maar komen terecht in Friesland. Ja, nou ja, precies. Dat was 2017. Of 2016 eerlijk gezegd. Ik had een ongeluk gehad. Ik ben aangereden door een fietser op een fietspad in het Vondelpark. Hij kwam van links, ik kwam van rechts op mijn e-bike. En dat was 26 januari 2016. En die jonge man van 17 had niks. De fietsen hadden niets. En ik had alles. Ik had een gecompliceerde enkelvorkbreuk. En ben afgehaald door een ambulance uit het Vondelpark. En heb bijna een jaar lang met dat been gelegen. Geopereerd 2 keer. Het was een gebed zonder einde. Nu verslik ik me. En op een gegeven moment zei Pieter, nou ja, ik mocht dus zeg maar 5 maanden niet lopen. Ik moest in bed blijven liggen. En toen zei Pieter, nou, je woont op 2 hoog. Pieter woonde op dat moment nog op een ander adres in Amsterdam. Ik woon op 2 hoog op de Overtoom aan het Vondelpark. Een hele mooie woning waar ik al 37 jaar woonde. En altijd gezegd heb, daar ga ik nooit weg. Of iemand moet me ontvoeren. Of er moet... Nou, het loopt altijd anders in het leven. Dat is natuurlijk bekend. En toen zijn we gaan kijken. Werden we uitgenodigd in de Normandië door een kennis. En die zei, kom maar revalideren bij mij. En toen zei hij, weet je dat hier prachtige huizen te koop zijn voor heel weinig geld enzovoort. Pieter had een eigen woning, een eigen huis. Dat wil zeggen een eigen appartement, koopappartement. Ik zat op een huurwoning. En toen zijn we gaan kijken en toen zagen we ons droom in Normandië. Dat heette Les Tertres, dat betekent de heuvels. Maar ja, ik zat met een meniscusprobleem aan mijn linker en mijn rechterbeen, wat ook al niet helemaal in orde was. Les Tertres, de heuvels, dat ging dus zo omhoog. En heel veel bossages, nog hoger klimmen. En fantastisch. En we waren bijna erbij om het te kopen. We hadden al het huurcontract, kregen we net in huis. En wat doet het noodlot? Ik struikel dus op de stoep voor mijn huis, op de Overtoom. Op een donderdag. Ik struikel en ik val. En Pieter zegt, die volgende ochtend, wij gaan helemaal niet naar Frankrijk. Want als er wat gebeurt, we zitten tussen heinde en verre tussen ziekenhuizen in. Ik denk dat we er net 10 jaar te oud voor zijn. Dit gaat niet lukken met jou, met je knieën. Dat was dus na mijn ongeluk al. Hè? Dus, plus die knieën. En toen zei hij, we gaan volgende week gewoon eens een kijkje nemen in Groningen en in Friesland. Nou hadden we allebei een liefde voor Friesland, een voorkeur voor Friesland. Waarom? Waar kwam dat vandaan? Ik heb vanaf mijn 12e, toen ik bij mijn grootouders kwam te wonen, dat ik weggelopen was in Duitsland van mijn Duitse stiefvader, de boze stiefvader. Was ook nog eens een keer een Duitser. Bij mijn grootouders werd ik uit Wellinga naar Zeilkamp gestuurd. Wat fantastisch. Dat heb ik 3 jaar lang gedaan. Bij de familie Wuring. Geweldige tijd. Ook daar ben ik weggestuurd, omdat ik stout was. Toen hebben ze me weggestuurd, maar toen was ik al 15 inmiddels. Maar op het 12e was ik nog redelijk aardig. Nog niet rebels. Maar ik was rebels. Maar de hele Friese mentaliteit paste op de een of andere manier bij mij. Ook toen ik ging optreden en beroemd werd als Marjol Floren. Wat waren de provincies waar ik het meeste kwam? Je raadt het nooit. Ik en mijn malle temperament. Toen wist ik nog niet wat... Ik heb nu pas DNA-testen laten doen een jaar geleden. En dit jaar nog. Ja,
En vorig jaar. Maar toen wist ik dat toch allemaal niet. Ik was gewoon altijd een buitenbeentje, een outsider. Zwarte haren, zwarte wenkbrauwen, donkere ogen. Ik hoorde er nooit bij. Maar waar kwam ik vandaan? Friesland, toen ik ging optreden. Nou, dat was Friesland, Groningen, Overijssel en Drenthe. Dat waren de provincies. In Limburg en in Brabant, moesten ze me niet zo erg. Dat was zoiets van, meh. En daar voelde ik me ook niet thuis. Ik had natuurlijk jarenlang in Aken gewoond. Aken ligt vlak aan de grens van Vaals naar Nederland. Rijnland. En ik ben natuurlijk als 5-jarige naar Duitsland gekomen, naar Aken. En meteen vanaf mijn 6e op de lagere school gezeten. Volgens mij vlieg ik van links naar rechts. Geeft niks. Ik zit met open mond naar jou te luisteren. Sorry. Ik hoop dat mensen er nog voet en stuiver kunnen maken. In ieder geval, Het ging dus fout met mijn Duitse stiefvader. Ja. En toen heeft mijn moeder mij naar mijn grootouders, haar ouders, zij was enig kind, naar Amsterdam gestuurd. En zo ben ik als kind in Uitwellingen terechtgekomen. Ik ben verliefd geworden op het zeilen en op Friesland. En later, toen ik beroemd werd als Marjolflore, voornamelijk in alle schouwburgen en ook de kleinere steden en de kleinere dorpen in Friesland geweest. En alle grote schouwburgen, uiteraard. En zo kom je in Ljussens. En Pieter is een zeiler. Ah. En die kwam al met zijn 2 kinderen. Is die al in Enjem geweest. Of nee, Enjem en dat andere. Wat daar vlakbij was. Daar heeft hij al jaren geleden, toen zijn kinderen 14 waren, of 12 en 14 waren, heeft hij al gezeild met zijn kinderen. Dus die was ook verliefd op Friesland. Dus het was voor ons niet moeilijk. Groningen waren we snel uitgekeken. Friesland was het eerste huis. We zagen ons huis in de stromende regen. Er stond een grote catalpa voor de deur. We kwamen binnen en allebei moesten we ons inhouden, want we hadden zoiets van, dit is het canvas. Dit is voor ons precies dat wat we zoeken. Ik had een wandelstok die Pieter ooit voor mij gemaakt had in Frankrijk, vanuit een stuk hout wat we hadden gekregen. Dan had hij een hele mooie wandelstok gemaakt. Met een soort hertenkop eraan. En die had ik daar laten staan. Toen zijn we dus diezelfde dag dat we het huis hadden gezien, zijn we nog naar Groningen gaan kijken. Hebben daar overnacht in Groningen. Zijn de volgende dag nog in Groningen naar 3 panden gaan kijken. En toen moesten we helemaal van Groningen weer terug naar Ljussens. Ik zeg het maar, waarom niet? Ik stel morgen toch honderden fans voor de deur. Naar Ljussens en toen zagen we het huis in een stralende zonneschijn. Dus de dag van tevoren in de regen. En doordat ik die stok heb laten... Ik geloof niet in toeval in het leven. Het moest zo zijn dat we dit huis... En toen zeiden we alle 2, dit is het. Ja, dit willen we. Dat is toch fantastisch. Ja. En dat was in oktober 2016 en maart 2017. We zijn januari 2017 getrouwd in Haarlem. En we zijn in maart verhuisd naar Ljussens. En dat is nu 7 jaar geleden. Ja. Ja, ik kom uit de streek van Friesland. Wij roepen altijd, het waait er altijd. Dat zeg je, het waait er altijd. Dat klopt. Maar we hebben een huis aan de tuin aan de zijkant, aan de achterkant, aan de voorkant. Er is altijd wel een plek waar je uit de wind zit. Hartstikke mooi. En dit is een heerlijk, want je bent 2 minuten ben je buiten, ben je op het platteland, ben je op de weilanden, links en rechts. Het is een dorp met 450 inwoners en 2 kerken. En wij voelen ons er thuis. Dus we zullen er nooit echt bij horen. Maar dat hoeft ook niet. Leven en laten leven. En er zijn nu heel veel mensen uit het westen ook gekomen naar Ljussens. En we zijn allemaal niemand begrijpt dat wij van Amsterdam naar Ljussens. Hoe kan dat? Nou ja, de rust, de stilte. Nou ja, daar zit misschien het geheim ook in. Dat niet iedereen het kan voorstellen. Ik was in Amsterdam, was ik zo geworden. We waren niet gelukkig meer in Amsterdam. En ook door dat ongeluk. Het zal wel een reden gehad hebben waarom ik dat ongeluk heb gekregen. Ik heb altijd gedacht, toen ik dat ongeluk kreeg en daar lag, dacht ik niet van, oei wee, waarom ik? Waarom? Why me? Why me? Nee hoor. Ik dacht, er komt een dag en zal ik weten waarom dit ongeluk moest gebeuren. Tada! Om naar Ljussens te komen. En ik heb een stem weer teruggevonden. Want ik kon jarenlang niet meer... Ik had al 12 jaar niet meer op het toneel gestaan. Dat is ook heel belangrijk. Er was geen werk meer. Ik kreeg op de een of andere manier... was er geen werk meer. En dan moet je... als je dan zegt, maar joh, dat is een slechte zangeres... of kan het niet, of het is een... Nee, ik ga daar niet over uitweiden wie wat waar. Maar alle deuren gingen dicht voor me.
2000, Pieter heeft nog net op een randje nog iets meegemaakt van een paar optredens. En daarna werd het steeds stiller en stiller en stiller. Dus ik heb toch maar vanaf 12 jaar niet meer gezongen. Nee. En hier in Lussens heb ik alles teruggekomen. Mijn stem kwam terug. Ik had weer zin om een programma te schrijven. Ik kon weer schrijven. Ik kon weer zingen. Nou, en dat is de reden waarom ik hier nu zit. Ja, want inmiddels treed je weer op. Gaan we straks over praten. Ik wil toch een beetje in die geschiedenis duiken. Want een moeilijke puber, begrijp ik wel? Onmogelijke puber. En dan begin je op een gegeven moment aan een opleiding in de kleinkunst. Ja, even, waarom ben ik een onmogelijke puber? Ik had 4 stiefvaders vanaf mijn geboorte tot en met mijn 5e levensjaar. 4 stiefvaders. Nou, probeer jij nou normaal te blijven onder die. En dan was het verhaal van mijn laatste stiefvader. Was dus inderdaad het verhaal van die man mocht mij niet. Ik begrijp achteraf ook wel. Hij was zelf ook geadopteerd door een Amerikaanse of een Engelse. Tijdens de oorlog. Maar hij had de oorlog meegemaakt. En al die mensen die de oorlog hebben meegemaakt, die allemaal 20 jaar waren in het begin van de oorlog, de Tweede Wereldoorlog, die hebben allemaal een klap van de molen gehad. Ook mijn moeder was 20 toen de oorlog begon. En, Françoise Floor. Dus die, en toen, kijk, ze had een kind. Ze kreeg mijn vader, ik heb dus nooit een foto van mijn vader gezien. Guus Hermes, hè? Nee, dat is mijn wettelijke vader, maar dat is niet mijn lichamelijke vader. Dat is niet de biologische vader? Het is niet mijn biologische vader, wel, nee. En waarschijnlijk heeft Guus dat ook altijd wel gevoeld. Want zowel Guus als mijn moeder waren hoogblond. En er kwam een klein zwart, met een enorme waffel die ik openzette. Zwart haar, zwart krullen. En mijn moeder zei meteen, ze herinnerde zich onmiddellijk, toen wist ze het, van, dat is de man met wie ik stout ben geweest tijdens een tournee door Noord-Afrika in 1947, in de lente van 47. En mijn vader was violist van het orkest, de Vienna Boys, die haar begeleidden. Violist en concertmeester van het orkest dat haar begeleidde. Okay. En die heeft haar beschermd. Die wilde ook met haar trouwen, was smoorverliefd op haar. Hij kwam zelf uit Casablanca, Italiaan, maar een katholieke Italiaan, die dus... Inmiddels weet ik, nu dat ik mijn DNA heb laten testen, weet ik zoveel meer. En ben ik ietsje dichter bij mijn vader gekomen. Als je nagaat dat mijn vader, meer dan 80% de genen van mijn vader in mij aanwezig zijn. En het is niet alleen maar 55% Italiaans uit de arme regionen uit Italië, in de buurt van Napels, Abruzzo, Napels, Sicilië. Nee, het is ook het Iberisch gebied. Het is Malaga en Granada. Het is Portugal. En ik ben 23% Sephardisch Joods. Sephardische Joden kwamen uit Portugal. Ashkenazi Joden kwamen uit Polen, uit het oosten. Bij mij is het Sephardisch. Dus de puzzelstukjes die ik dus nu bij elkaar heb kunnen leggen, is dat of mijn overgrootouders of mijn overgrootvader kwam uit Italië, een immigrant, die naar Casablanca, want er was een enorme diaspora in Casablanca, hele grote Italiaanse, dus die zijn of al in 1800 zoveel, dat mijn overgrootvader, die heeft daar een vrouw ontmoet, dat moet dus Egyptisch, Marokkaans, Spaans, Portugees, Joods geweest zijn. Ja, ja. En die hebben een zoon, die heeft weer een vrouw getrouwd. En wat mijn moeder me vertelde van mijn vader, dat zijn ouders, hij was geboren in Casablanca, dat zijn ouders een muziekzaak hadden in Casablanca. En hij was violist. Hij wilde met mijn moeder trouwen, maar mijn moeder was niet verliefd op hem, want ze had al 7 jaar een knipperlichtrelatie met Guus Hermes. Want die naam draagt u wel. Draag je wel. Ik sta ingeschreven voor de wet als zijde de dochter van August Maria Hermes. Ja, klopt, ja. Maar als artiest Flore gekozen? Was dat een Nee, mijn moeder Flore is de artiestennaam van mijn moeder. Ja, dat bedoel ik. Maar daarom, je hebt je hele carrière ook die naam gekozen? Absoluut. Waarom? Omdat het je moeder was? Omdat het, ik vond Flore Marjolaine kon niemand uitspreken. Marjolaine, het is niet Marjolaine, het is de Franse Marjolaine. Marjolaine Madeleine. Je m'appelle Marjolaine Madeleine. Dus ik heb er Marjol van gemaakt. Dat was iets Hollandser. En ik vond Marjol Flore. En ik wilde met die meneer Hermes, Guus was, in officiële papieren bij paspoort staat Hermes, maar Guus wilde nadat hij erachter was gekomen na 3 jaar dat ik dus niet zijn lijfelijke kind was. Mijn moeder heeft hem gewoon een ondergeschoven kind. Ze is met hem getrouwd 5 maanden voor mijn geboorte. Ze kwam terug naar Nederland, merkte dat ze zwanger was.
En Guus dacht, oh, dat is mijn kind, dus we gaan trouwen. Ze zijn in september 47 getrouwd in Den Haag. En 5 maanden later kwam ik met een enorme waffel, luidkeels in het Luthers Diakonesse ziekenhuis in Amsterdam kwam ik ter wereld. Ja. En mijn moeder de enige die het wist, was haar moeder, mijn grootmoeder. En mijn grootmoeder en zij hebben de bekonkel om alle foto's en alle herinneringen weg te... Ik heb nooit een foto gezien, ik weet niet hoe mijn vader eruit ziet. Daar heb ik wel weer een apart verhaal over, maar dat komt misschien straks nog aan de orde. Ik blijf maar doorlullen. Sorry. Ja. Zangeressen moeten zingen, die moeten niet lullen. En na 3 jaar kwam Guus Beb Dekker tegen, de actrice Beb Dekker. En mijn moeder woonde inmiddels... Ik woonde al bij mijn moeder in Londen, waar ze als leading lady in de Folie Bergère de star was, de leading lady. En toen zei Guus, ik ben verliefd geworden op een Nederlandse. En toen wilde mijn moeder hem net opbiechten dat ik niet zijn. En toen was het te laat. Ja. En toen zei Guus, zijn ze gaan scheiden. Toen was ik 3 jaar oud. Ja. Een ingewikkelde puber met een ingewikkeld levensverhaal. Oh, en toch kom je terecht bij Ramses Shaffi, die scout jou. Die haalt jou eigenlijk van de opleiding. Verhaal. Ja. Nee, dat is een prachtig. Dat moet ik je nog vertellen. Ja, graag. Want Albert Mol is opgegroeid in de Pieter de Hoogstraat. Mijn moeder en de familie Paul Huff, de acteur Paul Huff, en Emmy Huff en zijn zoon Peter Paul Huff, dat was dus de fotograaf later. Dat waren buren van mijn grootouders, dus mijn moeder. En Albert Mol werd opgevangen door de familie van de acteur Paul Huff. Dus mijn moeder was van 21. Emmy is ook ongeveer dezelfde leeftijd als mijn moeder, de dochter van. Maar Albert was van 1911. En zo zijn ze opgevoed als kinderen. En later ook zijn ze met elkaar hebben op het toneel gestaan. Bij Martin Verdenius, Cabaret Wim Ibo. Dus mama kende Albert Mol al vanaf de jeugd. En op een gegeven moment, toen het echt niet ging met mijn Duitse stiefvader, toen heeft ze Albert gebeld, kun jij niet iets doen? Want Guus trok zijn handen van mij af. Ze heeft, toen ik 14 was of 12 was, nog 1 keer een gesprek met Guus Hermers gehad. En toen zei ze, het kind is doodongelukkig. Wie zegt dat ze gelukkig moet zijn? Ja. Vond ik een mooie titel voor een boek. Zover ben ik nog niet gekomen. Wie zegt dat ze gelukkig moet zijn? Dus Guus trok zijn handen vanaf. Ik kan het hem niet kwalijk nemen. Want mijn moeder heeft een ondergeschoven kind. Hij heeft ook nooit aangevochten. Hij heeft nooit een DNA-test laten doen. Maar voor mijn gevoel was het ook niet mijn vader. Ik heb geen enkele herinneringen. Behalve dat ik stik van de foto's met op de arm van Guus. In de tuin met Guus op schoot. Maar hij keek me altijd aan met een blik van, wie ben jij? Ja. Dus hij heeft altijd wel wat gevoeld. Kijk, ik ben een generatie die altijd gepraat heeft over mijn diepste gevoelens, over mijn emoties. Daar had ik geen enkele problemen mee. Maar mijn moeder en mijn grootouders zijn opgevoed met contenance. Wat er binnen gebeurde en wat er gebeurde, dat werd weggedoezeld. Werd onder het tapijt geschoven. Er werd niet gezegd van psychologie, we moeten een foto bewaren, want straks krijgt het kind, als het kind 9 of 10 jaar is, dan wil ze natuurlijk een foto van de echte vader zien. Ja. Nee hoor, het moest allemaal verscheurd worden. Nee, niet meer over die vader praten. En als ik dan wel eens in Duitsland vertelde, ich bin das Kind eines Zigeuners. Ik fantaseerde erop los met wie mijn echte vader was. Nou, dan had je mijn moeder moeten horen. Ik ben helemaal gek geworden. Het is een kind van een Nederlandse acteur. Dat is altijd verteld in Duitsland. Het is een kind van een Nederlandse acteur. Dus mijn ware identiteit is altijd weggeschoven. Ja. Maar goed, je hebt gelukkig een prachtige loopbaan. Hoe komt Ramses Shaffi in jouw leven? Hoe heeft hij jou gescout? Albert Mol, daar waren we. Ik was 17. En toen, ik was net 2 jaar weer terug in Duitsland. Daar heb ik dan nog een hogere handelsschool moeten doen. Die Duitse man heeft me nog een test laten doen, intelligentietest in de universiteit. En toen zei de professor 's avonds, meneer, het enige wat dit vrouw moet doen, die moet op het toneel. En dat is wat die Duitse zakenman absoluut niet wilde. Ik mocht niet op het toneel. Ik moest een tüchtigen beroep lernen. Goed, mijn moeder belde Albert Mol en die zei, oh ja, laat er maar langskomen. In die tijd had ik van die EP'tjes met
alleen maar Dutch Swing College Band met Midnight in Moscow. Of ik had Moliendo Café, iets Spaans. Ik sprak geen Russisch, sprak geen Spaans. En ik had EP'tjes en daar zong ik bij. Ja. En die had ik meegenomen, want dat was mijn begeleiding. Ik was 17. En toen kom ik op de Keizersgracht. In die tijd woonde Albert nog op de Keizersgracht. En Albert zei, ja, ik ben nog even in de keuken bezig. Dat was op de overloop. Ga maar vast even in de achterkamer. Kom er zo aan. Oké, maar Albert kwam niet. En toen stond er een kleine pick-up. En toen heb ik die EP'tjes opgelegd. Toen ben ik gaan zingen. En ik was nog niet 2 minuten later... Albert rukt die deur open en zei, wie ben jij? Ik zeg, nou, ik ben de dochter van Françoise. Hè? Ik dacht dat jij van de schoolkrant was om het te interviewen. Ik zeg, nee. Die heeft mij diezelfde middag mee naar Wim Ibo genomen in een taxi. Wim Ibo heeft mij in een taxi met Albert naar Johan Verdonen genomen... die op dat moment directeur was van de Academie voor Kleinkunst. En dat was midden in de zomer. En toen ben ik cum laude geslaagd om in september te beginnen... op de Academie voor Kleinkunst. Maar daar heb je maar een jaar op gezeten, toch? Juist. En daar komt het volgende verhaal. Op die Academie voor Kleinkunst, die toen nog op de Lindengracht was... en nog helemaal in de kinderschoenen... werd geleid door allemaal mensen uit de balletwereld. Jo Gutlich, Chris Torenbos, Johan Verdonen... waren allemaal mensen die uit het ballet kwamen. Dus wat kregen wij? We kregen 88 uur, is een beetje overdreven... maar 88 uur per week danslessen. Nou, en ik heb 2 linkerbenen en ik kan absoluut tussen mijn hersenen... en ik kan heel goed zingen, maar tussen mijn benen en dat dansen kan ik alleen goed. Ja, maar als die coördinatie gaat nog niet helemaal goed. Nee. Totaal niet. En toen, en dan hadden we 1 uur spelles van John Lanting, weet ik nog. En we hadden 1,5 uur zangles. En zangles was... Dus ik dacht dat ik dus een sopraan was. Was ik natuurlijk achteraf helemaal niet. Goed, na een jaar zei Albert... ik kwam heel vaak bij Albert, want Albert was een soort pleegvader voor mij. Albert die belde mij op via school en die zei van... kom vanavond bij me eten. Dus ik ga naar Albert toe en Albert zei... jij bent nog even in de keuken bezig. Ga maar vast even... als je zit om achter de piano te zitten... dan hoef je mij geen 3 keer te vertellen. Dus ik ging achter de piano zitten. En wat ik dus niet wist... was dat Ramses op dat moment op de wc zat op de overloop. Want Albert had Ramses ingelicht. Ramses zegt, als ik het niks vind, dan sluip ik uit die wc... dan ga ik de trap af en dan ga ik weer weg. En dan weet ze van niets. Dus laat er maar gewoon komen en dan verstop ik me op de wc. Nou, ik had nog geen 3 tellen gezongen of de deur vloog open. Je bent aangenomen. Ramses. Ja. Dus ik was de allereerste van het openingsprogramma... Chaffy Chantate, Ja. want Chaffy Chantant was het eerste programma wat hij had gedaan. En nu was Chaffy Chantate en dat was in Felix Meritus... in het theater wat speciaal voor hem is ingericht, psychedelisch is ingericht. Maar u kwam in 1 stap van Toen anoniem... zijn we al geloof ik €6 verder, ja? naar het midden Wat zegt u? van de culturele wereld van Nederland. Ik bedoel, 1968. 1968. Ik was 20 jaar. De tweede was Thijs van Leer. Die wilde gaan studeren, die was kaalgeschoren. En die had iets van, ik ga toch even bij Ramses langs. Die werd meteen ook aangenomen. Daarna kwamen nog Eelco Nobel en Sylvia Alberts... die ook op de Academie voor Kleinkunst zat. En dat was mijn beste vriendin toen in de tijd. En toen had ik tegen Ramses gezegd... ik weet nog iemand die geweldig erbij zou passen. Nou, die zat in de 4e klas. Dus Johan Verdonen was razend... want zijn 2 beste talenten werden van school gehaald. En ik weet nog dat ik de volgende dag op school kwam... en aan iedereen ik ga bij Ramses werken. Toen werd ik 's avonds op het matje geroepen bij de directie. En die zaten met z'n allen, al die dansers... al die gewezen dansers zaten... En van, je hebt auditie gedaan. Nou, ik had helemaal geen auditie gedaan, want wist ik veel. Ik ging gewoon naar Albert toe. Ik werd meteen van school gestuurd. En toen ben ik huilend naar de Albert gegaan. En die zei, kind, maak je geen zorgen, want volgende week gaat Ramses naar Hilversum. En die heeft een persconferentie, daar ga jij lekker mee. En zo is het gekomen. En 4 maanden later was de première in februari 2068. 1968, sorry. ja, een grote show. Ik bedoel... Ja, wij stonden in het met Liesbeth en met de trio List. van Dijk. Ja. Weet je, dus we hebben natuurlijk in een jaar tijd heel veel met Ramses meegemaakt. Ja.
Tegenwoordig zouden we zeggen, dat was vast rock'n'roll, maar dat was twee wielen door de bocht, of niet? Sylvie en ik zijn bijna een keer ontslagen of door Thijs Janowski, die de productie deed. Thijs Janowski, die de Fabeltjeskrant heeft geproduceerd. Omdat we kregen zo de slappe lach, want dan moest hij, dan zongen iets het witte zwanen, een lied over witte zwanen, die vlogen over. En dan maakte hij daar groene eenden van. Nou ja, dan lagen Sylvie en ik in een daar kwamen we niet meer bij. En dan moesten we ons lied zingen. En we hoefden elkaar niet eens aan te kijken. Of ik kreeg alweer de slappe lach. Nee, we hebben de vreselijkste dingen met jongens opgepikt onderweg. We hadden een Volkswagenbusje waar dan de muzici en wij in zaten. En dan wilde Ramses absoluut... Of hij kwam te laat, of we waren... Nou, zo ben ik dus van het toneel gevallen in Turnhout. Omdat we te laat waren. Omdat Ramses gewoon nergens te vinden was. Dus we kwamen in Turnhout dat was nog tijdens de... Ja, dat was na de première. In een sportzaal, die was omgebouwd in een theaterzaal. Maar omdat we te laat waren, wist ik niet meer waar wij af moesten. En ik dacht, hier is dat trappetje. Maar dat trappetje was dus daar. Ik wil 1 voet zet ik. En ik val in het luchtledige en ik breek met beide polsen. Toen moest ik dus de laatste maanden van het optredens moest ik dus op. Ik kon niet meer. Ik had 2 armen in dat gips. Wauw. Ja. Waarom gestopt? Ja, wat moet je met 2 armen? Nee, ja, was dat de reden? Want daarna... Ik kon niks doen. Mijn moeder heeft me opgehaald. Ik ben terug naar Duitsland. Nee, maar op een gegeven moment bent u doorgegaan met je solo-programma. Dat was... ondertussen ben ik natuurlijk... Nadat dat allemaal geheeld was... Ik heb het laatste gedeelte van Ramses niet meer meegemaakt. Na Ramses ben ik eerst eens een jaar naar Ierland gegaan. Ik heb nog, dat heb je waarschijnlijk gezien, die foto's. Knokken heb ik nog gedaan. Ja. Maar dat was het laatste jaar, want Nederland de laatste plaats. Met Rob Tauber, Rosita Bloem. En hij had alleen maar oog voor Rosita Bloem. Toen een jaar naar Ierland gegaan. En toen ik terugkwam heb ik een heel succesvol programma gedaan met Natasja Emanuels. Dat was het eerste vrouwenprogramma. Het eerste vrouwencabaret, hè? Vrouwen. Dat was een enorm succes. Lijkt mij ook heel heftig, zeker in die tijd. Nee, omdat we hadden... Nee, dat was, zo herinner ik het niet. Het was een verrukking. Omdat ik daar ook echt een eigen blok had. Deden nummers samen en we hadden ieder een eigen blok. En op een gegeven ogenblik was ik de voorlaatste en Natasja was de laatste. Dus ik zei tegen Natasja, denk je niet dat het beter... Want Natasja had niet zo'n geweldige grote stem. Ik blies natuurlijk iedereen omver. En toen zei ze, nee hoor, ik wil als laatste optreden, want het is mijn programma. Oké, prima. Nou ja, dat heeft ze in de recensies werd dat wel vermeld. Mevrouw Floor had toch een andere insteek, kwam anders bij de pers over. Dus ik heb nog na Ramses 5 jaar... Het was in 1973 heb ik mijn grote doorbraak gemaakt. In mijn eentje, alleen met een one-woman show. Ja, maar toch nog even terug naar die Natasja. Dat was wel een dame, hè, met voorstellingen. Heel veel... Ja, ze had Hair gedaan. Ze had Godspell gedaan. Ook nog, kijk, Godspell, daar heb ik auditie voor gedaan. Godspell, ik heb later op mijn eerste LP, Marjol Flores Show, Turn Back All Man. Dat was een lied uit Godspell. Godspell was echt een hippie musical die na Hair kwam. Die ook heel erg, ook Nederland heeft. Dus ik heb auditie voor dan. Ik kende dat ene nummer. Dat kende ik uit mijn Turn back, oh man, forswear our foolish ways. Nou, dat soort dingen. Dat was het nummer. Ja. Ik heb auditie gedaan. Een week later moet ik nog een keer auditie doen. Ik dacht, nou, ik had een zakkie. De 3e keer weer auditie doen. En de dag voordat ik auditie moest doen, werd er gezegd... je hoeft niet meer te komen. We hebben al iemand anders gevonden. Huh? En dat heb ik dus heel vaak meegemaakt. En toen heeft René Sleesbeek later tegen mij gezegd... Ja, want wat zeiden ze bij Godspell? We hebben 6 middelmatige stemmen en dan kom jij er even uit. En jij slaat alle stemmen. En dat kunnen we niet hebben. We moeten iemand hebben. Ik was te goed. Er werd hier gezegd, je kunt het niet. Wat hadden ze dat maar gezegd? Nee, je was te goed. Even naar dat. Ik wilde er toch even op door. Jullie waren het eerste vrouwencabaret in Nederland. Ja. Hoeveel ophef gaf dat? Wat? Nee, niet omdat het niet... het was niet politiek.
Het had niets. Maar ook niet uit conservatieve kringen van wat moeten die vrouwen... Nee, we zijn en- overal geweest. We hebben fantastische recensies Want tegenwoordig is gehad. een hoop gedoe altijd over... heel Twitter valt dan over je heen. En Ja, weet ik veel, maar dat is veel later pas gekomen. Ja. Toen werd het politiek, maar wij hadden niets met politiek. Totaal niet. Het was wel de eerste 3 vrouwen. Het was een heel vrouwelijk programma. We Ja, waren want echt die 3. Natasja die heeft een aantal voorstellingen gedaan. Stond ze gewoon letterlijk in de blote kont op het Maar podium. dat was bij Hair. Ja, enzovoort. maar goed, maar dat Ja. wekt vaak wel reactie op natuurlijk. Ja, maar daarvoor gingen wel alle deuren open. Maar we hebben fantastische recensies gehad. En we hebben een ontzettend leuke tijd gehad. Ofschoon we elkaar de ogen wel konden uitkrabben. Want iedereen was jaloers op elkaar. Ja. En ik viel er weer buiten, omdat ik weer Het buitenbeentje. het buitenbeentje was. Maar niet omdat ik niet goed was. Maar het is moeilijk om van jezelf te zeggen dat je dan te goed bent. Maar in groepen heb ik het nooit goed gedaan. Ik was altijd een bedreiging voor anderen. In dat opzicht dus Het logisch. weggewerkt. Ja. Weg. Het was dus logisch dat je eigenlijk met een soloprogramma... Dit is de enige reden. Want ik weet nog dat er een artikel was in het Parool dat ik zo zit op de stoep van het Shaffi Theater, omdat ik had geen werk. Maar met het soloprogramma heb je behoorlijk succes gehad. En toen leerde ik Nico van der Linden kennen, het trio van Nico van der Linden. En zo zijn we begonnen. En Steve Austin van het Shaffi Theater, die zei van... die kende mij natuurlijk uit de tijd van Shaffi. Jij krijgt van mij het theater en wij doen de première. En Ga je gang. zo is het begonnen. Ja. En toen heb ik een doorbraak gemaakt van hier tot Gunder. Nou, toen werd ik van daar Ja. daarboven geschoten. Dus Top of the dat heb hill, ik noemen we geweten. dat. Top of the hill. Uiteindelijk kom je ook... Maak je cd in het Duits. Ja, maar dat is pas dat is weer 10 jaar later. Ja, hè? maar waarom op een gegeven moment in het Duits? Ja, ik heb 12 jaar in Duitsland gewoond. Dus je begrijpt dat mijn Ja, was Duitse het een taal... logische... Het was in zoverre logisch. Ik had geen tekstschrijvers in Nederland. Ik vertaalde wel heel veel. Maar ik was nog niet zo goed in het tekstschrijven, in het Nederlands teksten schrijven. Ik ben in principe een uitvoerend artiest en niet echt een schrijver. Is het uur al voorbij? Bijna. We praten gewoon nog even door. Ik kijk steeds op jou. We praten nog even door. Je moet toch knippen. Daarom. Even kijken, die bedraad in Duits. Omdat ik natuurlijk in Duitsland had gewoond en ik heb heel veel tekst. Mijn Duits was veel beter dan mijn Nederlands. Ik heb in Nederland bijna nooit op school gezeten. Een blauwe maandag. Maar in Duitsland heb ik tot en met de tweede klas gymnasium gezeten. Zeg maar 4 jaar lagere school en 2 jaar gymnasium. Plus ik had veel meer Nederlands. Ik had nooit een Nederlandse school afgemaakt. Een blauwe maandag op een Nederlandse Duits was school. eigenlijk volstrekt logisch. Duits is volstrekt logisch. Dus daar kon ik goede teksten op inschrijven. En ik ben begonnen van het kleine orkest de Über die Mauer, dus over de Berlijnse muur, heb ik in het Duits vertaald. En dat is natuurlijk in Duitsland heel erg goed aangekomen. Tuurlijk, dat was al bekend, maar in Duitse taal. Ik vond gewoon dat lied moet in het Duits gezongen worden. Zoals ik bijvoorbeeld Als een vogel zo vrij, wat ik zing, I Believe I Can Fly van R. Kelly, dat ik vond dat het ook in Nederlands moest. Of Hier encore, gisteren nog. Bepaalde dingen heb ik dan weer in het Nederlands vertaald. Een ander heeft dat nooit gedaan, want als anderen dat al hadden gedaan, had ik het niet gedaan. Dus zodoende heb ik die Duitse LP gemaakt. En dat noem je trouwens ook je beste cd, hè? Doch ik leep. Dus je beste plaat. Dat weet ik niet, want heb jij ooit het concertgebouw... heb je ooit de live concertgebouw uit de Kleine Zaal? Heb je die gehoord, ooit die cd? Nee, dat moet Lieder en chanson. Nou ja... Lieder en chanson, dat is maar de Duitse was ook fantastisch. Dit was ook niet verkeerd hoor. Die heb ik veel meer Nederlands gezongen. Ja, daar kreeg ik dus de Edison uiteindelijk voor. Voor die laat ik het anders Duitse... stellen. Wat vind je zelf de beste plaat die je hebt gemaakt dan? Weet ik niet. Dat weet je. Nee, ik ben nooit tevreden. Oké. Nee, er is altijd wel een nummer wat ik fantastisch vind. Of op de ene en op de andere vind ik dat... Nee, je hoort mij nooit zeggen van... Oh, wat ben ik goed. Of ik weet wel dat ik een goede stem heb. Ja. Het zou ook kinderachtig zijn als dat niet zo was. Of dan, oei wee. Heb ik een goede stem? Oh, dank u wel. Nee, ik weet dat ik goed ben. Ja. Klaar uit. Boom. Het heeft je ver gebracht en dat heeft je ook... Het heeft me gelimiteerd. Het heeft me ver gebracht en het heeft me ook gelimiteerd. Want op een gegeven ogenblik leef je toch in een... Ik heb die grote stap naar het buitenland. Ik was door die ongelukkige jeugd... of door die verscheurde jeugd... met al die stiefvaders... en geen honk hebben, geen thuis hebben... was ik verscheurd. Ik ben
eigenlijk een verscheurd wezen. Ja, maar toch ben je erin geslaagd op een gegeven moment. Je hebt op de Doordat Franse televisie wel opgetreden. Ja, je hebt in doordat- Duitsland musicals Door gedaan. het zingen. Ja. Dat was mijn psychiater. Dat was de allerbeste. Een soort therapie bewijs. Dat was de beste therapie die ik ben nooit bij een psychiater. Ja, toen ik 9 jaar was, toen heeft mijn moeder me naar een psychiater, kinderpsychiater gestuurd. Omdat mijn stiefvader iets had gedaan wat hij niet had mogen doen. Toen was ik 9 jaar oud. Ja. En mijn moeder belde altijd, het kind heeft zo'n rijke fantasie. Maar het was dus niet waar, want ik had dus geen rijke fantasie. En die psychiater zei tegen mij dat ik in de verkeerde jaarhonderd geboren ben. Dus dat ik in het verkeerde tijdsbeeld was geboren. Toen had ik zoiets van, nou, ik geloof dat die man eerder een psychiater nodig heeft dan ik. Dus daar begon het mee. Maar ze hebben me geprobeerd om naar in een internaat bij de nonnen. Dus dat is dus ook niet gelukt. Dus ik ben zo rebels geweest dat alleen mijn geliefde grootouders, die heb ik het leven erg ongelukkig gemaakt. Ik heb ze heel veel aangedaan doordat ik een onmogelijke tiener was. Ik was 12 toen ik bij mijn grootouders kwam. En ik heb 3 jaar daar gewoond. En zij waren 50 jaar ouder dan ik. Maar ze hadden alles voor hun dochter over. Maar toch Ramses Shaffi Chantates gehaald. Ja. De internationale tv. Je hebt zelfs in Zweden nog opgetreden. Oh man, ik heb in Zweden, ik heb in New York opgetreden. Ik heb in Bangkok, ik heb in Hongkong opgetreden. Even Zweden, met Cornelis Vreeswijk. Cornelis Vreeswijk, ja. Over Rebels gesproken. Ja, nou, dat was ook een hele goede combinatie. Dat klikte wel Daar zeker. is ook een hele mooie opname van gemaakt in het Circus Theater. Daar is een televisieopname van gemaakt. Zong je dan in Duits met hem? Of? Ik zong in het Engels. Ik heb een Frans lied gezongen met een Zweeds couplet. Stakkers Jean, stakkers man. Inga flikker had han, hij was klok, han was kal. Maar niet alla verlaten, wist de lilwerts mening. Dat kan je ook wel aldrig tro. De Sherlock Erdok, ook o. Dat kan ik nog steeds. Dat was een La Goélante du Pauvre Jean. En ergens zong ik dan een Zweeds couplet. En met hem zong ik Engels. We hebben Beatles gedaan met elkaar. En we hebben duetten gedaan. Het was een hele leuke ervaring. Hele leuke ervaring. Edisons gewonnen. Ja, Turks fruit. Oh, breek me de bek niet open. Hoe kwam je daar terecht? Wil ik toch even weten. Nee, ja, Major Floor was natuurlijk 73, 74 was Major natuurlijk top of the pops. Hè, Je star. speelde Tineke, toch? Ja, ik was Tineke. Ik was de vriendin van Monique van der Ven. Ja. En ik had verschillende scènes. En dat is eigenlijk een verhaal apart. Gaan we een boek over Misschien voor schrijven. de Maar hoe ben je kende je Paul Verhoeven? Nee, ik ben gewoon gevraagd. Ik was natuurlijk bekend. Iedereen kende de naam Major Floor. Dus het was prima om een bekende nieuwe opkomer te laten, een opkomend iemand in de film te nemen. Dus ik ben gewoon gevraagd door Paul Verhoeven en door ja. That's it. Had je Niet gelijk wetende- door van dit kan wel eens een magische film worden? Nee, totaal niet. Want nu is het legendarisch, nog steeds de best bezochte film Ja. in Nederland. Maar überhaupt. Het is een klassieker. Overal. Ja. In Duitsland, waar je ook kijkt. Het is een klassieker inderdaad. Nee, maar ik ben heel trots dat ik erin heb gezeten. Ja, maar dat gevoel had je toen nog niet dus. Nee, absoluut niet. Nee, er zijn ook scènes. Als ik daar zijn we ook een. Dus je wilde toch de volgende. Nou, keer ik wil nog toch een keer- klein beetje weten over Turks fruit. Nou ja, Dus het er is een scène, dat is de bruiloft. Dan trouwen Monique en Rutger. En dan is er een tuinfeest. Dat werd trouwens in een pastorie in Bussum is dat opgenomen. En daar was ook een vijver. En dan was een van de scènes, dat moest dan een komische scène zijn. Dan sta ik voor haar. Dat zie je ook als je een beetje weet hoe de film zit. En dan heeft Monique van der Ven een blauwe hoed op. Zo'n grote hoed. Om te zeggen, iets van een... wat heb je een leuke hoed op? En ik pak die hoed en ik gooi hem zo weg. En dan moet die hoed in de vijver vallen. En dan zeg ik, sorry. En dan moet ik bukken om uit die vijver die hoed te vissen. En dan moet Hans Boskamp achter mij aanlopen en mij een trap in mijn achterwerk geven. En dan val ik in die vijver. Dat is ook allemaal gebeurd. Ik moest 3 keer over. Want er was er weer of het licht of het geluid, die klopte niet. 3 keer moest die jurk gedroogd worden, die avondjurk, die lange jurk die ik aan had. Wat we niet wisten, is dat ik ook nog een infectie heb opgelopen. Mijn tenen die hadden allemaal zwemvliesjes. Een paar dagen later kreeg ik allemaal. Het was dus een teringzooi in die vijver. Maar nou komt het allermooiste. Wat gebeurde er met die reels, met die rollen, die filmrollen? Die werden nog ontwikkeld in Engeland. Die moesten dus na een opnamedag met een vliegtuig werden die overgebracht naar Londen. Die banden, die hele grote, die metalen dozen. In die tijd werd er nog met een Geiger-teller
werd er nog gekeken of er misschien, weet ik wat, tussen zat. Misschien cocaïne, weet ik veel. Uitgerekend de band waarop die scène, die komische scène, die 3 keer over moest, waar ik dus ook nog wat van heb overgehouden, die is geruïneerd. En toen zei Paul Verhoeven, dat heeft een halve dag, dat is een onbelangrijke scène in de film. Wel heel leuk, maar niet belangrijk voor de film. Dus we gaan hem niet overdoen. Kijk, en dat soort geintjes heb ik heel vaak in mijn carrière moeten meemaken. Dat ik naast de pot pieste, naast de pot zeek. Dat ik toevallig op het verkeerde moment op de verkeerde plek was. Dat de dingen niet gingen zoals ik had gehoopt. Of de mensen die me tegenwerkten. Het is heel vaak gebeurd. En ook in de film. Ik heb bijvoorbeeld geen rijbewijs. Ik moet in de auto, moet ik in de film een auto rijden. Kun je auto rijden? Ja hoor, brulde ik. Toch nog een paar rijlessen in het nieuwe autootje gekregen. In dat kleine rode autootje. Nou, dan kom je daar aan. Dan moet het een storterbui. Die dag moet het heel hard regenen. Want ze zitten daar op die stoeprand, drinken wijn en het regent. En dan moet ik aankomen rijden, moet een raampje opendraaien. Dan moet ik iets tegen Olga zeggen. Moet ik van de fan, van ik weet niet wat de teksten waren. En dan, nou, dat moest over. Er was geen regen. Het was 40 graden, geloof ik. 35 graden was het buiten. En we hebben dus ergens in een Transvaalbuurt in Amsterdam opgenomen. Waar heel veel publiek stond. Heel veel kinderen die langs de huizen stonden. Die allemaal natuurlijk geïnteresseerd waren hoe een film werd opgenomen. En dan, dat betekende dus 6, 7 keer over. Naar voren rijden. Dan weer raampje dicht. Naar achteren rijden. Naar voren rijden. Naar achter. Op een gegeven moment raakte ik zo in paniek dat die auto deed. En die vliegt zo tegen de huis, naar achteren, tegen een huis waar allemaal mensen stonden. Nou, dat er niemand dood is gegaan. Mensen hebben gegild. Ik had geen controle meer over het stuur. Het was te vaak naar voren. Want het was dus 35 graden. En wie zorgde er voor de regen? De brandweer. Daar zie je dus die enorme regenscène met al die regen. Dat was de brandweer. Ja. Maar de hitte, en ik had dus een winterjas aan. Ik had geen controle meer over het stuur, want ik kon niet goed autorijden. Ik kon wel een beetje autorijden. Ik wist wel hoe je moest schakelen. Maar steeds naar voren en naar achteren, naar voren en naar achteren. En je tekst moeten zeggen. En een scène spelen, dat was gewoon een beetje te veel van het goede. Zo. Een cv vol met hoogtepunten, fantastische verhalen. En toch op een gegeven moment houdt het op, 2008. Hoe pijnlijk was dat om niet meer gebeld te worden? Heel pijnlijk. Dat kan ik me voorstellen. Heel pijnlijk. Vrouw van het leven staat veel met heel veel energie in je ik liep carrière. In bijstand. Ik heb allerlei baantjes aangenomen. Ik heb voor kinderen gezorgd. Ik ben huishoudster geweest. Ik ben werkster geweest. Ik was nergens. Ik had zoiets van, ja, maar dat gaat niet gebeuren met mij. Ik laat me niet helemaal. Misschien moet ik dat soort dingen niet voor de radio zeggen. Maar in ieder geval heb ik gezorgd dat ik mijn hoofd boven water kon houden. Dat ik toch nog op de een of andere manier mijn hoofd boven water kon houden. Maar toch, de rode loper was verder weg dan ooit. En dan laten mensen je ook vallen. Op het moment dat je merkt dat je dus niet meer wordt, dan laten ze je ook echt vallen. Dan kun je op je kop staan, maar dan laten ze je vallen. En dan heb ik later ook goed begrepen dat had ik misschien minder talent gehad, was ik misschien minder goed geweest, dan had ik misschien meer kans gehad. Maar ik had natuurlijk niemand die me beschermde. Ik had geen echte manager, geen goede manager. Ik had niemand die mij persoonlijk... Ik had een hele lieve man, waar ik 20 jaar mee getrouwd ben geweest. Mijn eerste man, een Amerikaan van Oekraïense afkomst. Die had een health food shop of een gezondheidswinkeltje met 2 andere Amerikanen in Amsterdam. En daar ben ik mee getrouwd geweest. En ja, dat was mijn veilige haven op dat moment. Maar dat was niet iemand die mijn carrière... Ik heb ook nog een tijd een verhouding gehad met... bij de Tros, de Israëli. Ik kom even op zijn naam niet, Pieter, help. Bananensplit? Nee. Israëli's. Die heel veel bekende regisseur en producent. Okay. Israëliër. Ja. Nou, komen we misschien nog op. Ik kom even... Ralf Inbar. Ja, dat bedoel ik. Die is van Bananensplit. Oh, die is van Bananensplit. Ja, nee, we bedoelen het dezelfde. Die was verliefd op mij. Ja, ik kwam even niet meer op de naam. Ja. Ralf Inbar. En Ralf Inbar was helemaal... Sonja Barend was hij van gescheiden. Ja. Sonja was een vis van sterrenbeeld. En ik ben ook een vis sterrenbeeld. En hij was helemaal
helemaal idolaat. Want hij zag dat talent. Hij dacht, daar kan ik mee naar de Gouden Roos in de Montreux. Daar kan ik kan ik iets. Maar toen moest hij op een gegeven moment weer terug naar Israël. Want hij moest dus 6 weken lang, 1 keer per jaar of 1 keer de zoveel tijd, moest hij weer eventjes naar het leger. Dan moest hij weer eens even oefeningen. En hij had mij verboden in die tijd om met anderen televisie te maken. Dus ik mocht niet in Groot OU. Ik mocht niet bij Koos Postema. Ik mocht helemaal niet. Ik moest op hem wachten. En wij zouden dan, als hij terugkwam, zou hij een geweldige carrière had ik voor de boeg. Maar wat doet mevrouw de rebel? Ten eerste was ik niet verliefd op Ralf. Totaal niet. Ik lag gewoon een appeltje te eten uit pure verveling. En en toen leerde ik mijn man kennen. Een arme sloeber eigenlijk. Een hippie. En daar werd ik verliefd op. En ik nam het Grote UU aan. En ik nam nog een paar andere dingen ook aan. En toen kwam Ralf terug. Nou, dat is het einde van mijn carrière bij de Tros. Ik heb behalve bij de radio nog, heb ik bij televisie, was het einde. Hij heeft nog zo'n artikel in de krant gestaan. Ralf Inbaar de Tros breekt met Marjo Floor. En woedend was hij dat ik niet op hem gewacht had. En ook omdat ik dus ook andere dingen had aangenomen. Een gebroken hart gewoon een beetje. Ja, hallo, dag. Maar ik ging dus liever voor een arm iemand met een hart, dan voor iemand die mijn carrière verder had kunnen helpen. En dat is de grote fout. Als je dat een fout noemt, klopt het op. Ik vind het dus geen fout. Ik heb voor mijn ziel gekozen om eerlijk te zijn. En niet om te liegen, om voor mijn carrière met iemand te trouwen of met iemand die misschien voor mijn carrière wel goed was geweest, maar waar ik niet verliefd op was. Ik wilde de fouten van mijn moeder niet maken. U woont gelukkig in Lierssens. Yes. Een klein dorpje Bopperdokkum. Yes, waar ik altijd woord. Ja, eigenlijk weer een beetje de oude geworden. Afgevallen, wat u zei. We begonnen te zingen, de stem herstelde zich. Inmiddels weer op de planken. U treedt weer op. Af en toe. Ik zou vaak wat vaker willen optreden. Er komen weer wat optredens aan, begrijp ik? Nou, dat wil zeggen, de 3 november sta ik in De Groen. Dat is op dit moment een kunstenaarscollectief in Dokkum. En met het programma Café Floor. En ik ben een beetje afgestapt van Grenzeloos. Grenzeloos is een prachtig programma, want daar vertel ik dus over die 4 stiefvaders en mijn hele leven. Een prachtig programma. Ik denk dat de mensen nog niet goed genoeg weten. Misschien dat jij een handje kunt helpen. Ik zou het heerlijk vinden om het gaat mij ook niet om heel veel geld te verdienen. Dat hoeft niet. U wilt weer de planken op. U wilt het verhaal vertellen. Ja, en die stem wil nog steeds zingen. Ja. Ik heb nog steeds wat te melden. U hebt nog steeds die drang. Ja, dus ik doe Café Floor en dan ben ik 19 september ben ik gevraagd voor de Joodse liberale gemeente in Amsterdam, Amstelveen, om daarvoor wat nog leeft, eerste en de tweede en plus de eerste en tweede generatie, om daar een optreden te verzorgen. En dat ga ik dan 19. Dus dat ik in ieder geval nog 2 optredens heb ik in het verschiet. Maar ik zou het heerlijk vinden om 1 of 2 keer per maand nog. Maar misschien dat de Friesen een beetje bang zijn geworden, of ze zeggen die leeftijd. Nederland is niet. In het buitenland zijn ze veel meer voor als je ouder bent en je kunt nog wat en je ziet er goed uit. Maar je begrijpt wat ik bedoel. Daar zijn ze veel meer om hun oude sterren. Maar in Nederland zijn ze. We houden niet van oud. Te oud of zo. Wat een onzin, want ik heb nog zoveel te melden. Nou, u heeft in ieder geval heel veel verteld vandaag. Zullen we nog eens een deel 2 maken? Dolgraag. Ja. Als jij nog niet denkt dan. Woe, Nee. wat een vermoeiende tante, zeg. Graag. Wat mij betreft, ik kom heel graag hier, dat weet je. Tot de volgende keer. Dankjewel. Dank u wel. Gisteren nog, waar blijft de tijd? Dat ik 20 was, een stoere meid. Ik nam het leven als het kwam. De nacht was lang in Amsterdam. Wat heb ik toch een tijd verspild. Mijn levenshonger ongestild. De dromen gleden door mijn hand. Verdwenen in het niets als zand. Gisteren nog, wat was ik jong. Droeg mijn hart vrijmoedig op mijn tong. Zoveel beloftes ooit gedaan, die helaas in rook zijn opgegaan. Van al die plannen ooit gemaakt, ik ben er buiten adem van geraakt. Ik wilde alles veel te snel,
zette mezelf vaak buitenspel. Elk goede raad sloeg ik in de wind. Niet voor reden vatbaar, eerder doof en blind. Heb daardoor heel veel tijd verknoeid. En wat anderen dachten, heeft me nooit geboeid. Gisteren nog, waar blijft de tijd? Ze zeggen dat het met de jaren slijt. Verkeerde keuzes, onbezonnen dom. Ik kijk dus liever niet meer achterom. Heb wijze lessen genegeerd. Inmiddels heb ik wel geleerd. Het ouder worden is een feit. Leef je leven zonder